je prooi strikt, dat jullie je prooi Ja, strikken. ik ga altijd meedogenloos op mijn vriendelijk, Kun je maar kun je meedogenloos proberen. op mijn prooi af. Maar waar is dan de vriendschap ontstaan als C van Brabant is en geen nee? Waar hebben we ons leren Ik kennen? woon al heel lang in Blerik, maar wij werkten samen in het filmhuis. Oh ja, De nieuwe scène. oh ja. Zo'n plek Ja, moet je zeker eens naartoe gaan. Ja, nee, maar ik ken de nieuwe scène. Hè? Daar ben ik net ook wel eens zeggen. geweest. Maar had ik nou niet onlangs gehoord dat ze eigenlijk weer een groter jasje willen? Ja, ooit. Weer. Nee, ja, weer. Ze zitten daar al toch al heel lang. Daar zitten ze al heel lang, maar er is toch ook wel eens wat aan verspijkerd door de jaren heen. Nee, qua grootte niet in ieder geval. Nee, nee. Nee, maar ze Wel- willen inderdaad 4 zalen in plaats van 2. Ja, Maar zijn jullie allebei nog betrokken bij het? ik wel, ja. Ja? Ik wel. niet meer. Ik heb het elders gezocht via het theater. En U bent het theater ingegaan. ja, Vertel. als vrijwilligster. En ik heb gespeeld bij Venlo's Alt, ook zo'n club. Ook lekker om te drinken. Oh ja, dat is iets anders, ja. Maar dat doen ze ook, maar dat is niet zo hoofdzaak van Venlo's Alt. Maar Venlo's Alt heeft niks met leeftijd te maken. Jawel, Juist wel. Grapjas. je kan daarbij pas als je 55 bent. Waarom is dat? Dat weet ik niet, dat is een Oké. goede vraag. Anders wordt het te druk, denk ik. Oh ja, dat zou best kunnen. Dus u werd 55 en u bent meteen bij Venlo's Alt gegaan? Ja, ik mocht er net bij. Oké. Maar dat is leuk. Hartstikke leuk. Ja? En heel bevrijdend om toneel te spelen. Ja, dat weet ik. Ik kreeg een rol. Ik denk, dat ga ik niet spelen. Meneer te na. Wat was dat? Ik moest een soort, nog net geen prostituee, maar wel een del spelen. Oké. Ik ben er onmiddellijk uitgestapt uit het clubje. Ik denk, dat ga ik toch niet Serieus? spelen, hè? Ja. Je hoefde toch maar te spelen? Ja. U bent eruit gestapt om nooit meer terug te komen? Nou, een week later heb ik me bedankt. Oké. Toen ben ik begonnen. Toen heb ik me weer aangemeld. En ik heb de rol van mijn leven gespeeld. Nou. Die rol. Die rol, ja. Die rol. Hé, maar wat grappig dat dit voor de vriendin ook nieuw is. Want die, jij hebt het die kent het gezien, verhaal of ook niet? niet. Ken je het niet? Ik kan me niet herinneren. Was Maar je doet het hartstikke goed hoor, als strikker. Strikker. Oh, die kende ik nog niet. Strikker. Je hebt je diploma, hè? Ik heb een strikdiploma, ja. Ja. Kijk. Maar nou heb je het niet meer nodig. Nou gebruik je het voor andere dingen. Hoe heette de del in het stuk? Ja, Had ze ook een dellerige ja, naam? echt een dellerige naam. Hoe heet ik ook weer? Pralis of zo. Alles. Maar dat weet ik niet meer zeker. Alle Priscilles zitten nu stokstijf overeind op de bank thuis. Die denken van, wat is dit nu? Nou ja, daar wil ik eigenlijk niks mee zeggen, maar het is niet Nee, mijn eigen nee. naam. Ik heet namelijk Louisa. Louisa. Roepnaam Wies. Wies. Wiesje voor intimie. Ja, dat Ja. is heel leuk. Liesje. Ja. Dat vind ik wel erg klein. Hey, maar wat deed je bij het filmhoek dan? Bij de nieuwe scène? Ik hield de website bij en de nieuwsbrief zet ik een beetje kloor. En ondertussen stond ik ook wel eens aan de bar. Oké, Achter de bar. achter de bar. Achter de bar. Ja, dus niet de voor, maar daarachter. Daarachter. Oké, Ja. betekent dat dat als ze bij, want het is vrijwilligerswerk, Dat is hè? vrijwilligerswerk, ja. Dat ze wel gratis nog films meus. Voor de oren dat we werken kregen we punten en met die punten kunnen we de film betalen. Wat een leuk systeem. Ja, Want ja. anders wordt het natuurlijk een wildgroei aan. Het moet geen Poolse landdag weer, om het zo maar eens te zeggen. Ja, want er zijn mensen die zich dan opgeven als vrijwilliger, maar als ze dan Ja, moeten werken, dan zien ze er niet, Ja. maar in de film zitten ze al ja. niet. Anders komen ze alleen voor films te kijken en koffie te drinken. Ja. Dus, Nou, toen we elkaar leerden kennen, Ja. was dat nog wel. Dat iedereen, oh ja, in het begin mocht dat wel, ja. iedereen, behalve onder werktijd, mocht je niet naar de film. Dan moest je in de kantine dus, of in de foyer heet dat, Ja. paraat zijn. Maar buiten de werktijden om mocht je altijd naar de film. Ja. Is het nou zo dat jullie ook vrijwilliger zijn geworden vanwege jullie liefde ook voor de filmhuisfilm?
Nee, andersom. Andersom. Ja, mijn liefde voor de filmhuisfilm is daar begonnen. En ik ben na een ziektewetperiode Ja. ben ik daar begonnen om weer onder de mensen te komen en contacten. Aan te knopen. Ja, En dat heeft je geholpen. helemaal. Nou, kijk. Ja. Ik weet helemaal niet hoe ik erbij ben gekomen. Weet ik niet. Ik weet het niet. Iemand zal me wel gevraagd hebben ervoor. En toen dacht ik, nou, ik heb nog een beetje tijd over. Dat doe ik. Maar bist u uiteindelijk wel een liefhebber van filmhuisfilms geworden? Ja, zeker. Zeker. Ja. Neem er eens een op van succes van de A, daar heb ik in de nieuwe scène gekeken. En B, dat is een film die zou je eigenlijk iedereen moeten zien. Ja, Dalva. Dat is nou de laatste film. Oh, Ik geloof, die nou draait. ik geloof gisteravond de laatste keer. Gaat het over de hertog? Wat weet? De hertog van Alva? Nee, Dalva. Dalva. De Alva, dacht ik. Maar Dalva, Nee, Dalva. Een gaat over- meisjesnaam. Meisjesnaam. Een meisjesnaam is Dalva. En, nou ja, als ik dan zo snel moet zeggen voor u vergeet, dan blokkeer ik. Oh, dat maakt niet Ja? zo. Nou, zeker. ik heb hem niet gezien, ik heb het gelezen. Het gaat over een liefde van een vader en een dochter. En die dochter die schat dat helemaal verkeerd in. Het is een jong meisje. En de dochter vindt het normaal, maar het is natuurlijk aan de vader om een grens te respecteren. En die gaat hij over en zij moet daar uiteindelijk van loskomen. Wow. Dus het zijn allemaal heftige thema's, vind ik, in het filmhuis. Ja. Op de muziekdocumentaires na zijn ook hele goede. En wat is voor jou een pareltje geweest? De laatste van David Bowie. Vond ik fantastisch. Niet die nou allemaal draaien, want dat was nog een tijd geleden is die geweest. Onder andere, ik heb heel veel pareltjes gezien. Was dat en ik niet vergeet- een Nederlands of Belgische regisseur die film over Bowie maakte? Weet ik niet. Was het een documentaire? Ja. Ja. Oké. Maar dat heeft indruk op jou gemaakt? Ja, maken wel de meer dingen de indruk op mij. Ja, meer films. Maar ik kan zo niet echt een topper noemen, want ik heb heel veel toppers gezien. En bij de ledenvergadering of voor de vrijwilligers zie je ook altijd de top 10 van het jaar. Oh, iedereen heeft zijn eigen top 10. Nee, het filmhuis zelf. Of filmhuis? Waar de meeste oké. mensen Ja, ja. naartoe zijn gegaan. Ja. Ja. En dan, van die 10 heb ik er meestal toch wel 4 of 5 gezien. Ja. En dat zijn inderdaad toppers, ja. Ja. Maar ik maak zoveel mooie dingen mee dat ik kan het niet allemaal bijhouden. En mooie dingen bedoel je? Films Maar die draaien? niet alleen in het filmhuis. Nou, een fietstocht of Ja. arretjescake hier op het terras. Of, Arretjescake. heel lekker arretjescake. Ja, je krijgt hem bijna nergens in de horeca. Want het is echt zoiets ouderwets wat mensen thuis maken. Hè? Ja, nou Ja, hier ik maken hou ze er het niet ook van. thuis. Met zelf heel gemaakt. veel boter. Chocola. Ja. Dat is mij te donker. Dus ik heb voor de aardbeienvlaai gekozen. Oké. En waar gaat de fietstocht nou heen? Knooppuntjes? Nou, Ja. om te beginnen naar neerkant, geloof ik. Hè? Het hele doet Nee, gestippeld. eerst Nee, gaan wij naar Heleneveen. Dus ik heb het verstand. Daar wacht iemand met de lunch op ons. Oh, wat heerlijk. Namelijk Bert, mijn vriend Bert. Oké. En via Griensveen door de Mariapeel naar Helenaveen. Dit is het staat daar, moet ik even denken, de peelbreukrand. Ja. Of de peelrandbreuk. Ja. Peelrandbreuk of Natuurgebiedje? nee, natuurgebiedje, een geologische Ja, dat weet ik. Maar dat is... geopad. Ja. Met een bijbehorend boekje, vind ik reuze interessant. Dan heb je, er is een breuk hier, hè. Ja. En nou ja, die gaan wij fietsen en dan komen we ook door Heleneveen eerst. Meijel, daar loopt die breuk. Neerkant, daar ben ik geboren. Oh, dus jij bent van de neerkant? Ik ben van de neerkant. De neerkant. Ja. Ja, want als je van mij al een steen over de provinciegrens woont, dan kom je in Ja. de neerkant uit. Maar ik ben met de hakken over de sloot Brabantse. Oké. Zo, nou, vond het fantastisch gedaan, jongens. Ja, heb ik mijn strikdiploma ERA gedaan? Ja, Ja? mag je verleggen. Bij deze. Ik ben verlengd en gecertificeerd.
Zijn het nog... Ja, dat gewoon, zijn nog hè? oldschool fietsen. Gewoon fietsen. Ja. Nee, wij voetelen niet, Nee, hè? geen voetelfiets voor. En we springen er bijna uit met de gewoon fietsen. Wat is dit nou voor iets leuks? Ja, kijk nou eens wat erop staat. Wacht, dan moet Kijk ik nou even... eens even wat erop staat, want dit is geweldig. Keine Frau ist perfekt, aber die über 60 sind verdammt nah dran. Wie vindt ze dit, hè? Nou, ik denk dat als ze de 60 gepasseerd is en de duizend nog zonder voetelfiets, dan nadert ze inderdaad perfectie. Ja, dat wil ik nog lang zo houden. Ja, Wacht, met links? ja kunnen ook. Hè. Ja, ik wil die. Nou, Wie is leuke kennismaking. Louisa? Ja, heel leuk. Hoe heet Dankjewel. jij ook alweer? Bas. Oh, Bas. En jullie? Jo. Mitch en Jo. Ja, yes. En nu zit ik net zo. Leuke kennismaking.